We wachten even. De deur is nog niet dicht. Ze vieren wel Kerstmis. Wachten we even. Met de lampjes eigenlijk gewoon echt even. Ja. Hele kleine lampjes. Maar geen piek. Nee. Maar dan moest ik niet te vroeg pieken, hè? Tada. Dan moest niet te vroeg pieken. Het is nog geen december. Nee, dat is pas augustus. Goedemorgen. Hoi, goedemorgen. Hey, hi. Hoi. Ik ben Bas. Ik ben eens ook als. Wij zijn van de Limburgse televisie. Ja. En wij zagen de kerstboom. Oh, ja. Maar het is nog lang geen Kerstmis. Ja, dat is zeg maar voor die kermis en die kunnen we, zeg maar, mijn vader ruimt die niet op, die legt die altijd daar voor de kinderen, soms zit hij die ook aan. Dus die staat het hele jaar staat hier gewoon de ja. kerstboom? Ja, ja. Van mijn kleine broertjes, zeg maar nou. Ah, Ik heb oké. kleine broertjes en zusjes. Ja. Ja, daarom. Oh, je bent de oudste? Jij niet de oudste, maar ik ben de derde, zeg maar. Oké. Ja. En dat is je moeder? Ja, hij is mijn moeder. Oké. Ik ben wel, zeg maar, de derde en de auto gaan, die kinderen zijn ze allemaal nu op werk of op school en mijn moeder is alleen thuis. En mijn moeder kan namelijk geen dingen, het Nederlands daarom. Oké. Ze roept even mij om even te, ja, met jullie te Ja. praten. Ja. Vind je het oké om met ons te praten even? Ja, natuurlijk zo. Ja? Ja, ja. Je moeder spreekt geen Nederlands, jij Nee, wel. ik wel. Waar komen jullie oorspronkelijk vandaan? Ja, uit Syrië. Uit Syrië? Ja. Oké. Moeten vluchten ook? Nee, we zijn, zeg maar, door mijn broer hier gekomen. Oké. Ja, oudere broer. En jouw broer die was hier al? Ja, ja. Die werkt hier al? Ja, ja. Oké. Hij is langer dan ons hier. Hij is 11 jaar of zoiets hier. Zo lang Ja. al? Ja, ja. Oké. Hey, en bevalt het een beetje in Nederland? Ja, het is gewoon normaal, we zijn gewoon gewend. Ik ben al lang hier, ik ben al 6 jaar, 8 jaar, bijna 8 jaar. 8 jaar? Ja, ja. Ah, hij spreekt goed Nederlands. Ja, ik heb al gewoon, ik ben ook in Nederlands, ik heb mijn identiteit, mijn paspoort, alles bij. Oké. Ja, ja. Dus je bent volledig... Ja, ja, gewoon, ik ben volledig hier. Maar je ziet jezelf ook niet meer terug naar Syrië gaan? Ja, ik niet, maar mijn familie, ik wist je misschien wel. Ja. Ik denk nog misschien vluchten naar Engeland of zoiets. Vluchten naar Engeland? Ja, ja. Gewoon daar wonen of zoiets. Oké. Ja. En wat lijkt jou leuk aan Engeland? Ja, gewoon een mooi land. Mooi land. Maar is hij aan het filmen? Ja, hij is aan het filmen. Oh, hij is aan het filmen. Als jij is aan het filmen, ik moet even mijn t-shirt aan doen. Of is dat oké? Nou ja, je ziet er prima uit, dus moet je... Maar jij bent een sporter volgens mij, of niet? Ja, ja. Ja. Maar wat is je beroep? Ja, maar ik ben nou eigenlijk een student. Oh, leuk. Ja. Ik ben nog een student, ik ben niet klaar met studeren. Wat studeer je? Ik ben nu marketing studeren. Oké. Ja. Oh, misschien kun je naar bij ons komen werken. Ja? Ja, wij hebben ook een marketingafdeling. Komt goed. Staat Ja. Ja, ja. Nee, maar wat zou je het liefste willen doen in de marketing? Ja, gewoon aan marketing werken, gewoon met reclames, campagnes en gewoon dat soort zaken bezig zijn. Oké. Maar nog niet, omdat dat is mijn tweede jaar en ik ga nog doorstuderen. Oké. Daarna? Ja, ja, daarna. Want is dit een 4-jarige studie die je nu 3. doet? 3, 3. ja. Oké. Is dat hier in de buurt van Echt? Ja, in Roermond. Oké. Ja. En hoe ga je daar naartoe? Met trein? Oké. Ja. Via station dan trein. Hoe oud ben je? Ik ben 22. 22. Ja, pas 22. Heb je een leuke vriendin al? Nee, Nee? of niet. Dat wil ik niet, ja. Hey, en jij bent de oudste van de kinderen? Nee, ik ben de derde. Oh ja, dat zei je, ja, de derde. Dus er zijn er nog 2 ouder dan jij. Ja. En hoe groot is het gezin? Gezin komt uit 11 personen, samen met mijn vader en moeder. Wauw, Ja. 9 kids. Ja, ja. Allemaal in dit huis? Ja, ja. Dat is een groot huis, boven ook hebben we veel kamers en zo. Oké. Ja. Maar jij hebt wel een eigen kamer?
Ja, iedereen heeft zijn eigen kamer. Ja. We hebben nog 2 kamers die extra zijn. Nice, Ja. nice. Mijn kleinbroertjes willen niet in die kamer slapen daarom. En de jongste, hoe oud is die? De jongste is 6, hij gaat dit jaar even 7 worden. Oké. Ja. Hey, en je bent dus pas 22. Ja. Heb je een leuke verjaardag gehad? Ja, wel. Mijn verjaardag was in juli. Oké, nou, Ja. een paar weken geleden. Ja, een paar weken, ja. Wat 6 heb- weken. Leuke cadeaus gekregen? Ja, gewoon parfums, accessoires, dat soort zaken. Oké. Ja. Hey, nog even terugkomen op die kerstboom. Hè? Jouw vader laat hem gewoon het hele jaar doorstaan. Vieren jullie kerst op dezelfde manier als wij in Nederland? Ja, eigenlijk niet, maar wij vieren zeg maar zo van nieuwjaar zeg maar. Ja. Dus Ja. nieuwjaar is bij Ja. jullie veel groter dan bij ons. Ja, niet veel groot is, eigenlijk bijna hetzelfde, maar zeg maar, omdat nieuwjaar is een beetje zeg maar een goede begin, dit, dat. Soms zitten we met familie en soms ja, met de ooms en dit en dat. Gewoon zitten ze gewoon eten, gewoon praten. Ja. En die boom is gewoon voor kinderen. Kinderen houden gewoon van bomen, lichten, dit, dat. En daarom ligt die daar. Ja. Ja. Hey, is Nederland een beetje gezellig? Ja, voor mij wel. Ja? Ik ben aan het werken, ik ben studeren. Met mij maakt niks uit. Ja. Ja. Dus je hebt wel een baantje. Je hebt wel Ja, een... ik heb wel een bijbaantje. Wat doe je? Ik werk in horeca, Oké. ook in Roermond, Oké. En dan in de keuken of in de bediening? Of, Ja, eigenlijk in bediening. Het meestal daar. Ja. Ik kan wel overal werken, omdat ik werk al lang daar. Oké. Ik ben al 5 jaar daar op werk. Op diezelfde plek? Ja, ja, op dezelfde plek. In een restaurant? Ja, ja. Ik werk niet zoveel, ik werk maar 8 uur per week, omdat ik daarna studeer. Uh-huh. Ja, dus tijd gaat wel snel. Ja. Ja, Ja. Heb je nog hobby's? ja sporten en voetballen en verder niks eigenlijk. Oké. Ja. Voetbal je hier in echt? Jawel, maar niet in een club. Ik doe zeg maar met gewoon vrienden en zo. Oké. Ja. Heb je ook Nederlandse vrienden? Ja, eigenlijk wel. Ja? Ja, ja. Leuke kennissenkring? Ja, ik heb vrienden van alles. Ja. Van Spanje, Brazilië, Syrië, Turkije, van ook Nederlandse. Ja, mijn school allemaal zijn ze Nederlanders. En ik ben gewoon bevriend met hen allemaal. Ja. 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 Je zegt ik wil nog verder gaan studeren als je deze studie hebt afgerond na 3 jaar. Dat blijft ook marketing? Dat wordt ook... Ja, niet na 3 jaar, dat is na 2 jaar, omdat ik ben al in het tweede jaar. En het tweede jaar moet ik even een stageperiode afmaken en daarna ga je gewoon door. Heb je al een stage gehad? Nee, nog niet. Oké. Ik ga pas in september met stage beginnen. Oké. Ja. Heb je al een stageplek gevonden? Ja, ja, ja. Al Hier, lang. hier in de buurt? Ja, ja, bij die bedrijven die wat achter daar zijn, die magazijnen en zo. Oh, Bij die op Artje. het industrieterrein? Ja, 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 daar. Oké. Ja, Heb je er zin in? ja natuurlijk. Ja? Ik ga bij zo'n grote bedrijf stage lopen. Dat is zo'n bedrijf die contract heeft met de Mercedes-Benz. Ze doen onderhoud van vrachtwagen. Ah, Ja. oké. En wat ga jij daar precies doen? Ik ga op daar kantoor? eigenlijk, ja, ik ga daar de meeste dingen die wat ik ga doen is gewoon aan social media werken. Gewoon, ik moet gewoon zeg maar een beetje kijken, de kijkers en de weergave en gewoon dat soort dingen een beetje filteren en kijken gewoon hoe kunnen we doorgaan met social media. Oké. Eigenlijk hoe kunnen we het beter maken. Ja. We gaan daar van 3 mensen werken, ja, een team van 3 mensen. Ik en nog een andere stagiair en zeg maar de leider van die afdeling, zeg maar. Oké. Ja. Volgens mij heb je er wel zin in, hè? Ja, ja, tuurlijk. Als we het over voetballen hebben, wat is jouw favoriete club? Ja, Nederlands is PSV, maar qua normale Real Madrid. Ja, Goeie keus. denk wel. Hey, dankjewel man. Leuk Dankjewel. je even gesproken te hebben. Nee, geen probleem.